Hans, de beats komen uit de kleedkamers van de, van de tegenpartij. Ja, dat is meestal geen goed teken, hè? Nee, dat is geen goed teken. Dat is niet leuk. Ja, dus ja, je weet als je heel veel gewonnen hebt dat het hard aankomt bij een nederlaag. Maar dan weet je ook hoe dierbaar dan overwinning is. Ja, dat klopt. Schieten we onszelf in de voet, want we starten gigantisch goed. We moeten misschien eigenlijk 1-0, 2-0 voorkomen. Keeper doet ook zijn werk natuurlijk. Ja, en dan op een vlijmscherpe counter wordt het opeens 0-1 en dan zijn we het spel volledig kwijt. Hè. Ja, ik vond ook dat we de wedstrijd goed aangevat hadden. We zetten goed druk. Ja, we hadden het merendeel van de bal, van de balbezit en we krijgen een aantal kansen waar dat in niet binnen gaat. Met zo'n dag waar dat hij niet, niet binnenvliegt en dan doen we onszelf de das om, om veel te open te staan in balbezit. We hebben een aantal fases eruit geknipt, de eerste helft. Dat we eindelijk als we balverlies leiden, dat het gewoon open ligt voor de tegenpartij. En daar doen we onszelf de das om. En dan vond ik onze eerste helft nog oké, en misschien de tweede helft en de start van de tweede helft ook. Maar ik vond ons te onmondig aanvallend en niet doortastend genoeg verdedigend. En dan weet je wat het resultaat is. Ja. Ook iets te veel willen forceren, had ik het gevoel. Te veel lopen met een bal en dan, ja, je weet, je manneke kunnen pakken. Een tweede misschien ook nog, maar die derde, daar loop je dan tegen de muur natuurlijk. Hè. Ja, maar die gasten deden het ook goed. Hè. Dat zijn jonge gasten met veel intensiteit. Ze stonden ook goed. Ze dekten goed door op onze baks, dus dat deden ze echt wel goed. En dan brachten wij te weinig om er iets tegenover te zetten. En in de tweede helft hebben we bijna geen kans meer gecreëerd. En dan vind ik het wel jammer dat we na de 2-0 volledig in elkaar zakken eigenlijk. En dan wil je eigenlijk een ploeg zien die hem recht. En dat was niet het geval, maar als je eens verliest, en ik doe het liever niet, dan liever eenmaal met 3-0. Dat het misschien een keer hard aankomt, dat iedereen terug weet wat dat verliezen is, dan is een winnaar des te mooier. Winnen, overwinning des te mooier. Ja. Maakt het misschien ook zuurder dat het dan nu net thuis is ook, hè? Ja, klopt. Ja, dat is niet leuk thuis over verliezen, hè, maar de cijfers zijn misschien wat overdreven als je de hele wedstrijd ziet. Maar we hebben onszelf de das omgedaan. We gaan dat niet onder stoelen of banken steken. Het ligt aan ons en wij zullen dat bespreken volgende week en ook naar Charleroi. En iedereen, het belangrijkste is nu, hoe ga je met een nederlaag overweg? En ik denk dat het vertrouwen niet mag aangetast zijn door één nederlaag. Maar we moeten wel terug klaar zijn volgende week. Omdat je weet als je eenmaal verliest dat je geen tweede keer wil verliezen. Dus dan moeten we voor de overwinning gaan in Charleroi. Ja, dat is ook een U23 ploeg natuurlijk. Dus ja, en die verre trip. En die mannen zullen misschien ook wel gebeten zijn. Want als Antwerpen dat kan, dan denken die, dat kunnen wij dan misschien ook. Hè. Ja, maar die verre trip, wat is een verre trip? Een uurtje en half in de bus zitten is voor mij geen verre trip. En dat mag helemaal niet meespelen. We hebben dat op Olympiek in de midweek zelfs gedaan. Dus dat mag zeker niet meespelen. Maar je komt terug tegen een team, we hebben dat al gezien, van de U23 ploegen. Die heel veel intensiteit brengen, die goed kunnen voetballen. En dan is het al bewezen dat we het moeilijk hebben soms tegen zo'n ploeg. Ja. Want ja, ze komen dan al in voor en dan krijgen die natuurlijk ook weer meer moed. Want ik dacht, die mannen blijven dat echt niet belopen. Maar uiteindelijk hebben ze het wel zo gedaan. Hè? Ja, je zag ook dat er bepaalde jongens krampen kregen. Dus die hebben alles gegeven. En tegen de leiders spelen met publiek is voor hen ook een uitdaging. En dat hebben ze goed gedaan. Proficiat aan die mannen. En voor ons is het werken naar volgende week. De reactie van de supporters was ook wel oké, denk ik. Die beseffen ook van, het is jammer dat dat eindigt, dat verhaal, die ongeslagen reeks. Maar goed, ze bleven er toch wel staan. Oké, maar ik denk dat dat ook een beetje logisch is. We wisten dat er ooit een nederlaag ging komen en het is jammer dat het vandaag is. Maar ik had de reactie van het publiek wel verwacht. Ik denk dat we hen ook al mooie momenten gegeven hebben. En we zullen ze nog nodig hebben, misschien in moeilijke momenten. En daarvoor staat een club. Wij willen veel plezier aan hen geven. En zij geven ons iets terug in misschien een mindere periode dat we ze nodig hebben. En dat is een hechte club. Ja. Rug rechten en op naar Charleroi. Ja, klopt. Dat is hetgeen wat we moeten doen. Merci. Alsjeblieft.